Dit is fotograaf Hector de Haak. Hij is geboren in Roesbrugge in 1886 en trekt na de Eerste Wereldoorlog naar Ieper. Van beroep is hij bakker, maar zijn grote passie is foto's nemen. Voor het Stadsarchief is de schenking een mooie aanwinst. We zijn uitermate tevreden natuurlijk met deze mooie aanwinst. Niet alleen gaat het over een mooie periode, namelijk het interbellum, maar is het in omvang ook zeer rijk. Het gaat over meer dan duizenden negatieven over de geschiedenis van de streek. Hector de Haak legde niet de geschiedenis met een grote G op de gevoelige plaat, maar het leven zoals het toen was. En dat is net de sterkte van zijn werk, zegt de kleinzoon van Hector. De foto's zijn enorm divers. Auto-accidenten, koersen, feesten, trouws, officiële bezoeken aan de stad van prominenten. Het is immens divers. Het Stadsarchief kwam de foto's op het spoor dankzij het project Westhoek Verbeeld. Vrijwilligers van die regionale beeldbank digitaliseren bedreigd particulier beeldmateriaal en ontsluiten het zo. Normaal worden de originele teruggegeven, maar de familie De Haak koos voor een schenking aan het Stadsarchief. Ik heb het Stadsarchief bezocht en gezien dus dat dat ideale omstandigheden zijn. Bij mij lag dat op de zolder. Ja, je kent de omstandigheden van de zolder. In de zomer is het warm, in de winter is het koud, vochtigheid en zo verder. En dan heb ik eigenlijk echt gezegd, ja, dat zou beter hier niet meer gehouden worden. En daarmee hebben we met veel plezier beslist van dat te geven aan het Stadsarchief. De foto's van Hector de Haak zijn te zien op www.westhoekverbeeld.be.